Rena. Dat doen ze heel bewust. De hond die wil natuurlijk altijd graag naar de eigenaar toe. Op het moment dat de eigenaar aan gaat roepen, gaat de hond een beetje in de lijn hangen, zo noemen we dat. En dan laat hij zich gewoon in zijn volle glorie zien. Dan kun je het gangwerk goed beoordelen. En dan heb je dus niet een hond die aan de lijn gaat wandelen, zeg maar. Het gangwerk is gewoon heel belangrijk en de beleiding. Maar je bent echt kapot na een paar rondjes. Helemaal dood, roep ik wel eens. Ja, nou, we zijn er aanvangs te loven, dan werd dat zeg maar je rug. Je komt hier eigenlijk voor de eer. Niet dan dat je een beetje een mooie hond loopt. Daar komt het eigenlijk om neer. En als je dan als reuhouder, dus een mannetjeshond noemen ze een reu. Als je dan een goeie hebt, dan willen ze daarmee fokken. En dat brengt natuurlijk wel een paar centjes in het laadje. Want een dekking vandaag de dag van een goede reu kost toch gauw 800-900 euro. En soms wordt hij dan alsnog naar het buitenland verkocht, dat hij daar dus nog weer zijn roem gaat halen en eventueel nakomelingen kan verwekken. Dus ja, het is net zoals denk ik in de paardensport toch wel een heel apart wereldje. 2-6 is een hele mooie hond. Maar doet u nog mee? Nu? Nee. Want ik bedoel, je hond moet natuurlijk wel in conditie zijn, laat het zo zijn. Hij moet er helemaal klaar voor zijn. Volgens mij gaat het hier om het in stand staan. Wij noemen dat in stand zetten, standkeuring zetten. En dan is het dus heel belangrijk dat de hond zo neergezet wordt dat alle hoekingen goed te zien zijn, zodat de keurmeester kan bepalen of de hond in verhouding dus helemaal goed staat. Dus als hij niet in het haar is, bijvoorbeeld mijn tevens bijvoorbeeld loopt, ja, dan kun je er niet uitstellen, want dan ziet ze er niet optimaal uit. En dan, als ze er niet optimaal uitziet, dan loop je niet vooraan. En het gaat uiteindelijk ook echt om de eer dat je vooraan wil lopen. Dus het is ongesteld? Een soortement. Niet een lichte ongesteldheid alleen in het hoofd, maar toch in het hele lijf.